Kasteel Valsbroek, open dag. Vertel, wie ben je? Wat doen we vandaag? Wat is er vandaag te beleven? Nou, we bevinden ons momenteel op Kasteel Valsbroek. En mijn naam is Julia Vinken van Down South Events. Wij organiseren in samenwerking met Valsbroek heel veel evenementen op deze locatie. En vandaag hebben we open dag samen met Valsbroek om te laten zien wat voor moois hier allemaal te zien is en te beleven is. En dat in combinatie met culinaire belevingen.